gewerkt namelijk. Want toen we verhuisden en in een wat ruimere buurt gingen wonen, we wonen eerst heel klein, open percelen, kinderen gingen spelen in de buurt. En nu werd het donker of binnenkomen. Ja. En niet schreeuwen. Hij is niet daar! Nee, dan deden we dit ding. En dan kwamen ze. Of straat verder zelfs. Op een gegeven moment is de hele buurt ervan. Hé, je moeder heeft gebeld, ga jullie naar huis? Dus het belletje hielp. En dat heeft dus in plaats... Zonder incentive, er was niet koek of iets wat klaar stond. stond. Ja, gaan baden, weet je, klaarmaken voor de avond en niet te lang op straat blijven. 2 meisjes erbij, dan waren direct naar huis. Maar dan ga je niet staan gillen, dat je vaak hoort in buurten. Dat, Maar had elk huis een ander belletje dan, als je dat belletje van je moeder herkende? Ze vonden het wel een kick, want als wij belden, gingen die anderen ook direct naar huis. Maar dan gingen zij naar huis en dan gingen de anderen naast en de anderen. Ja, het belletje was op een gegeven moment in de buurt. Ja, een paar die nog kijken misschien naar de film, zullen zich dit belletje wel herinneren. En het huis was hoog, dus als het eenmaal zo klonk het echt huizenver. Zie je? Communicatie zonder woorden. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.